Als je buiten misschien kreeg ik nog wat voor. Oh ja. Ja, dan kan ik een keer weer terug verkopen. Ja. Hallo, goedemiddag meneer. Hallo. Goedendag. Hallo. Lastig. Hi. Luister. Goedendag. Miss Piggy. Hoi, lekker. Hey. Aangenaam. Wat gewoon je? Ja, ik wil hier een ring verkopen, want met de mensen is meu bij mij en dan gaat vertrekken en dan wil ik proberen dat ik er nog een eigen flatje en zo wat kan overgooien. En dan wil ik weten wat het heel zacht en een echte diamant zou zijn. Zo zacht en een echte diamant. Ja, dat is ook een Dan moet ik ook zo zijn dan. Of zit er even zo kan niet niet af. anders. Ja. Kan niet anders. Een paar loesje figuren. Hè? Oh, wat is dit? Oh, zo had je daar op. Hey, Sorry. ja, sorry hoor. Wat? Hey, dat is my way. Hey, rustig aan hier in de zaak. Hey. Oh. Are you talking to me? Wat een verschrikkelijk ding. Huh? Sorry. Pas Ik op, wil hè. het niet. Nee. Laat me even zoeken. Dit is. Ik wil niet liegen. Ik doe rustig aan. Maar dat ding is geen flikker weert. Wat? Ja. Het is geen flikker Dat weert. kan niet! Wat zeg je maar Ja. zo? Ja. Oké, wacht. Ik heb iets anders. Nee. Ja, Nee. deze. Ja, Wat dat is er met dat toch? was ik wel. Kijk eens. Ja, maar ik blijf het Nee. niet. Ik wil dat even nog Dit moet, dan doen we het samen trekken. Dat moet. Dat moet. Ja, hij moet er even nog kijken geworden. Ja, ja. Normaal gaat er nog de Ik computer. zal heel Ja. vriendelijk blijven. Het is geen flikker weert. Ik moet kotsen voor jullie. Jullie zijn walgelijk. Ik wil dat jullie opflikkeren. Doe. Oh, nee, ze gaat Oh, je weet wel! Oh, je weet wel! Wij weg hoor! Wat weet je wat je zegt? Nou, wat Ik is word die gaat. de tent niet richtig? Fuck